Nou, terug in de tijd. Yves Berendsen. Wie kent hem niet? In Boetenpost krijgt het oude postkantoor onder de Kuiperswij, of de Kuiperswij, een nieuwe toekomst. Ondernemer Jacco Kingma had het pand omgekocht, kwartlien, en wil ze volle mogelijke waarombrengen in de oorspronkelijke steed. Het gebouw wordt ombouwd naar hier appartementen en daarvoor is Kingma zelfs ik op zoek naar oude foto's van het pand. Daarnaast werkt er aan een bijzonder project in Halvert dat de kerk restaureren wordt naar een groepsaccommodatie. Hij is in de studio, Jacco Kingma. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Je praat ik in Fries? Een beetje. Is het een grensgeval of denk ik dan? De buren is een grensgeval, hè? Ja. Grens. Ja, precies. Maar mijn Fries wordt steeds beter. Hartstikke mooi. Wat is voor jou de aanleiding trouwens om dit oude postkantoor in Boetenpost te kepen? Nou, ik heb al vanaf 2002 heb ik een eigen bouwbedrijf. Toen samen gestart met mijn vader en mijn broertje. Maar de laatste jaren hebben we best wel heel veel kennis. En wat ik het mooiste vind, is om oude gebouwen om te toveren naar de oude staat van vroeger. En dan weer een herbestemming te geven. En zodoende kwam mijn Kuipersweg bij de post. Nou, een tijdje geleden natuurlijk staat het al te koop, 1,5 jaar. Maar het laatste, en dat pand daarnaast is ook al van ons. Dat is het oud notarispand. Dat heb ik helemaal verbouwd 5, 6 jaar geleden. Helemaal in originele stijl hersteld. En nu is het pand daarnaast, Kuipersweg, Mathilda, kledingzaak, staat 1,5 jaar te koop. En daar willen we graag ook een mooie herbestemming aangeven. Ook voor het dorp, voor de maatschappij. Ja, het is een oud postkantoor. Klopt. Maar ik zeg een foto. Maar dat diep me, dat vond ik net niet zo heel oud. Dat die me wat denken aan een 60 gebouw. Ja, dat klopt. Volgens mij is het rond de 60, 70. Ja, toch hè? Het is niet heel oud. Nee, het is net karakteristiek. Nee, maar hij komt... Nee, nou niet helemaal, nee. Maar dat doen we wel helemaal origineel, wordt hij weer hersteld. En het pand daarnaast is ook helemaal origineel hersteld. Dus dat wordt wel een heel ander pand weer als het nu staat. Ja, maar wat zal er eigenlijk nog? Je had vast wel foto's daarvan misschien uit verliezen. Je ziet foto's van het oude gebouw, hè? Hoe meer, hoe beter. Ja. En daar is de is al mee begonnen. Ja. Het is ook een vooroverleg geweest bij de gemeente. Hè? Omdat natuurlijk, ik moet wel kunnen weten van tevoren als het wat mag met het pand. Maar de gemeente gaat meewerken aan verhuurappartementen in het pand. Ja. Maar wat zal er echt om veroordelen? Want ik zeg het pand en ik denk, nou, ik krijg al 61 gebouw. Klopt. Rug omheen. En ja, net spectaculair. Maar wat zal er dan om veroordelen? Nou, bouwkundig gaat er heel wat... Ja, bouwkundig gaat er heel wat veranderen. De voorgevel en de rechterzijgevel die wordt waarschijnlijk helemaal gesloopt. En wordt helemaal weer opnieuw opgemetseld met oude vechtformaat steentjes van vroeger een beetje. Zodat het ook een beetje gaat lijken op een pand ernaast, zeg maar. Die is ook helemaal weer hersteld met oude gevels herstellen, oude kozijnen erin. Mooie houten kozijnen van vroeger. Ja. Het wordt wel iets anders, want vroeger had je 1 voordeur aan de voorkant. En nu komen er 3 appartementen, of 2 appartementen in aan de voorkant. Dus er komen wel 3 voordeuren aan de voorkant. Maar zoveel mogelijk in oude stijl herstellen als vroeger. Ja, je zei in het begin even van, het dorp wat me helpen. Ja, klopt. Ja, nou, je maakt natuurlijk een heel mooi plaatje weer terug in het dorp, hè, maatschappelijk. Hè. Dan, het is niet alleen, mijn werk is het laatste jaar ook oude gebouwen opkopen en verbouwen tot appartementen. Maar je maakt er ook echt wat moois van. Ja, maar het is een businessmodel, toch? Zeker, maar als je natuurlijk, ik kan het ook gewoon een soort pand nu is, kan ik het ook verbouwen tot appartementen, dat mag ook. Maar wat wij doen, zeg maar, we gaan het helemaal weer herstellen en zoals het vroeger was. Ja. En dan krijg je een mooier plaatje, vind ik zelf. Ja. Mooie oude elementen terugbrengen in het dorp. Nou vreeg je ook foto's van mensen, maar wat denk je, wat je nog net witte, wat er misschien wel is? Nou, ik heb ook al diverse foto's gekregen, dat heeft ook op Facebook gestaan natuurlijk, maar hoe meer foto's, hoe mooier. En dan, dan geef ik het door aan de architect en die gaat er een heel mooi plaatje van maken. En wij gaan, denk ik, voorbereiding is ongeveer 1,5 jaar. En dan gaan we beginnen met de verbouwing. Ja. En voor waar wordt het beschikt? Wordt het daar gebouwd? Is het voor jongeren? Hoe groot worden die appartementen? Nou, beneden wordt levensloopbestendig. Dus dat is mooier dat het voor ouderen inkomen en misschien boven wat jongeren. Dat is wel de bedoeling. Ja, combinatie. Ja. En wanneer mag het klaar weer? Nou, het liefst volgende week. Maar nee, een pand verbouwen kost gewoon heel veel tijd. Net als in Holwert zijn we ook bezig. Maar het pand die bij de post, denk ik, de voorbereiding ongeveer 1,5 jaar. En laat de verbouwing nog ongeveer een jaar duren, maar misschien wel 1,5 jaar. Dus zeg maar, met 2,5 jaar, 3 jaar is het klaar. Ja. Nou ben ik in Halvert bezig, hè, met een kerk. Die ken ik toevallig net, maar ik ken Halvert wel een beetje. Maar een kerk, dat is toch een hele uitdaging om daar iets van te maken. Nou, Holwert is echt een levenswerk gaat het worden. Ja? Ja, zeker. Dat is een heel ander project dan in Buiten Post. Dat doet zeker, de voorbereiding alleen was al 4 jaar, vergunning 3 jaar. Flora en fauna regels had je heel erg in Holwert tegen de vogels, maar dat duurt ook een jaar. En dus toen ik hem kocht in 2022, 4 jaar later zijn we begonnen met de verbouwing. En de verbouwing zelf is ook ongeveer 3 jaar. Dus bouwvaak 2028 is de planning dat er een opleveringsfeest komt. Ja.
En dan gaan we erin met de familie. Ja, wat komt je er zelf mee? Nee, dat 1 nacht. Hey, nou, maar wat komt erin dan? Het wordt een groepsaccommodatie, het wordt een soort hotel. Ja, Er komen 10 kamers in, 10 badkamers. Dus er kunnen straks 25 à 30 mensen kunnen erin slapen. oké. En dan wordt het gewoon per weekend, per midweek, per dag wordt het verhuurd. Ja. Nou, hier in 2022 misschien nou het idee dat Halvert aan zee misschien komen zoeken. Gaat dat even met de meisje? Maar dat gaat nog helemaal net terug, hè? Nee, dat was een kleine tegenvaller natuurlijk, maar Ja. ik zit er verder niet over in. Dus dit wordt gewoon een prachtig mooi pand. We zijn druk bezig en het dorp nemen zoveel mogelijk mee ook. En we hebben ook een groepsapp aangemaakt voor in Holwert. Daar zitten 100 mensen in. Dus dat ik elke week foto's in die groepsapp. Af en toe geef ik een presentatie over wat er allemaal gebeurt. En als mensen willen, kunnen ze op afspraak kunnen ze mij bellen. En dan geef ik vrijdags een rondleiding door de kerk. Ja, De oude gereformeerde kerk van Holwert. ja. Maar je verwacht er wel wat van. Want ja, ik heb gezegd van Halvert aan zee dat soort worden. En daar ga je waarschijnlijk op voorsorteerd, maar dat gaat dus net terug. Maar je zal genoeg omknopingspunten dat er wat van de meisje valt. Ja, Holwert is een heel mooi dorp. En dat wordt steeds mooier, steeds meer toerisme in Holwert. Ik denk dat die kerk ook een hele mooie aanwinst is voor het dorp. Je bent vooral bezig met oudere panden. Hè? Klopt. Had dat iets te maken met het feit dat gewoon over het algemeen net meer zoveel ruimte is om te bouwen? Of zie je vanuit dat je meer dan naar de inbreiding gaat dan naar de uitbreiding? Is een nijbouw? Nou, mijn passie is gewoon oude panden renoveren. Dat is mijn grootste passie. Maar we bouwen ook zeker nieuwe huizen. In Buren zijn we ook bezig met 9 huizen bouwen. Dat doen we ook. Ik heb een bouwbedrijf, Kingmans Bouwbedrijf. En daarnaast heb ik Viking Vastgoed. En die koopt alle gebouwen op. En Kingmans Bouwbedrijf die verbouwt het dan weer voor Viking Vastgoed. Ja. Maar we doen niet alleen renovaties of restauraties. We doen ook nieuwbouwprojecten. Kolm hebben een groot project gehad van 15 huizen bouwen. Nou bouwen we in Buren met 9 huizen. En die bouwen dan casco klaar en zetten ze te koop. Maar we jaren rondom dat rondom wij als eenvoudige krantenlezers en burgers lezen dan dat door die stikstofdiscussie in Nederland dat er eigenlijk bijna net bouwd worden kan. Klopt Nou, dat? Maar klopt dat wel? ja, dat landelijk misschien zo, maar dat valt hier in deze regio wel een beetje mee. Ja? Ja. Dus als je maar bijvoorbeeld je kan bouwen wat je willen. Nou, zo werkt het dus niet. Nee. Het zou wel heel mooi zijn. Nee, in Buren heb ik denk, dat is al een mooi tijdje geleden. Maar bijvoorbeeld 6, 7 jaar geleden kocht ik zijn grond. En in goed overleg met dorpsbelang hebben we daar een plan voor gemaakt. En een voorgelegd aan de gemeente. En die eerste 5 huizen zijn ook klaar. Dus dat is niet zomaar klaar. Maar de stikstof is in deze regio geen probleem Nee, oké. om te bouwen. Voor de huizen dan. Nee. Goed. Wat zijn de uitdagingen voor je dan de komende jaren? Mijn grootste uitdaging is nog meer oude gebouwen opkopen. We hebben bijna een kerk gekocht in Blaja. Dat ligt naast Holwert. Dat ging net niet door. Daar heb ik al een heel mooie tekening voor gemaakt. Daar zou ik een hele mooie herbestemming aan geven. Maar mijn passie is gewoon oude gebouwen omtoveren tot iets moois weer zoals het vroeger was. En een nieuwe herbestemming te geven. Dus dat er mensen zijn zeg maar, die denken, nou ik heb ook een heel mooi gebouw voor King, maar bel op. Of stuur foto's erbij van is dit wat voor jullie. En willen we graag meedenken om oude gebouwen om te toveren. Zoals het vroeger was, met oude elementen. Ja, en dat je dan vooral een wenninghoes of oude bedrijfsplan. Ja, zeker. Want in Kolm hebben we ook een oud bedrijfspand gekocht. Die is net klaar, die is 2 jaar geleden helemaal klaar. Daar hebben we ook appartementen in gebouwd, ook voor de verhuur. Dus dat is een specialisatie wil een beetje, van de oude dingen opknappen. Nou, de komende jaren komen er nog kerken vrij, hè? Is de verwachting. Ja, ook. klopt. Dus je kan naar de bak. Ja, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ja. Nou, misschien zijn er wel timmermannen bij die graag kerken willen restaureren of verbouwen. Dan kunnen ze mij ook bellen. Ja, oké. Dus je mag vlees van Meesken, oude gebouwen, kom maar op. Kom maar op, heel goed. Oké, mooi. Vol energie. Oké. Nou, nieuwsgierig. Wij zijn benieuwd hoe het... Halvert vind ik al een interessant verhaal. Zal ik niet zeggen. En Boetenpost is... is er nog meer in Boetenpost wat nog leeg staat en wat misschien nog ompakt worden kan? Ja, er staan zeker meer panden. We zijn met meer dingen bezig in Buitenpost. Oké. We hebben ook nog een oude baas gewoon in Warpstermolen. Daar zijn we ook begonnen. Die hebben we ook opgekocht en dan komen ook appartementen in. Oké. We zijn overal een beetje bezig. Hoe groot worden die appartementen gemiddeld qua vierkante meters? Dat varieert een beetje tussen de 60 en 100 vierkante meter. Oké. Is dat ook de norm? Nou, de gemeente zegt zeker niet kleiner dan 50 vierkante meter. Okay. Nee, maar dan hartstikke niks, toch? Nee, dat is vrij klein. Dat is natuurlijk wel heel tiny veel. house. Ja, dat klopt. Maar dat is natuurlijk, ik ben wel van mening, als je een pand hebt, een oude school, zet er maar wat kleinere appartementen in van 40, 50, wat studio's. Er zijn heel veel mensen bij die zoeken natuurlijk tijdelijke woonruimte. En dat is best wel krap. Want als ik iets heb, bijvoorbeeld in Buitenpost, dan krijg ik wel 20 appjes van, heb je woonruimte voor mij? Dus er is heel erg behoefte aan appartementen. En het hoeft niet allemaal direct groot, ook gewoon tijdelijk voor 40, 50 meter is ook prima. Ja. Goed, interessant. Want je appartementen, dat is natuurlijk de toekomst, hè? Dat is Zeker. wel. Er zijn allemaal behoeften. Ja.
precies. Maar hopelijk kunnen we die mensen een beetje helpen. Ja, maar 60 kilometer is wel wat weinig. Maar goed. Ja, dat is wat weinig. Maar voor tijdelijk is het prima. Ja, precies. Ja. Jacob Kimmer, nou, tegen dank dat ze het even uitlezen moest. Ja, jullie ook bedankt dat je hier mocht zijn. Ja, dan ben je benieuwd. We zullen het invallen. Als de kleren is, dan krijg je een uitnodiging in de Ja, komende zeker. langs. Ja, nou, Maar bouwvak. het wordt nog even. Ja, dat klopt. Bouwvak 2028. Ik stuur zeker een uitnodiging. Oké, tegen dank. Tegen dank.